een lastige week hier voor mij op het Olympisch water. Het ging alles behalve van een leien dakje. Ik was er niet echt bij, was niet echt scherp. Maar ja, om toch een brons te winnen na een week waar het eigenlijk zo fout ging en bijna het onmogelijke moest doen in de mellenrace, ja, dat voelt wel als een overwinning. Ja, ik stond voor deze mellenrace vijfde. Ik stond behoorlijk veel punten achter de nummer 1, 2 en 3. Ja, ik moest echt de mellenrace bijna winnen of tweede worden om een kans te hebben en dat lukte. Dus ja, bijna het onmogelijke mogelijk gemaakt en dat voelt toch wel als een positieve afsluiter van deze moeilijke week. Heb je ooit gedacht dat je blij zou zijn met een bronzen medaille? Vooraf? Nou, normaal zou je me echt niet blij maken met een bronzen medaille, maar met deze is echt een overwinning. En ik ben gewoon echt heel blij dat we een goede zomer hebben gedraaid. En ja, de uitvoering van het plan was nog niet altijd daar, maar dat bewaar ik voor volgend jaar.